Er worden echt miljoenen van deze recepten uitgeschreven aan minderjarigen ook over de hele wereld. Dus dat zijn enorme inkomsten. En ook enorme inkomstendervingen als dat achteruit gaat. En dat is denk ik vooral de motor achter dit soort artikelen. En niet wat het zou moeten zijn van het welbevinden van die kinderen. En dat vind ik heel kwalijk. In het kantoor van Ron Herings mag de band weer aan. We hebben de richtlijnen van het vakblad erbij gepakt. En dan volgt er een plotselinge omslag. De band loopt weer. Mijn vraag is nogmaals. U heeft onderzoek gedaan voor farmaceutische bedrijven die ook antidepressiva maken. Dat moet worden opgegeven. Misschien bent u daar wel juist. Misschien is dat wel een juiste conclusie. Maar we hebben niets op het gebied van deze middelen bij kinderen eerder gedaan. Dus ik heb dat niet als een kwaad gezien. Maar als u zich aan de richtlijnen zou houden, dan zou dat misschien wel het geval kunnen zijn. Ja, daar moet ik heel eerlijk in zijn. Ja. Dat is ontglipt. Maar op zich, ik kan me niet voorstellen hoe dit nou eigenlijk in belangenverstrengeling zou moeten zijn. Die in het voordeel of in het nadeel van enige fabrikant zou moeten werken. Want daar gaat deze studie niet over. Nee. U denkt niet dat de fabrikant baat heeft bij deze studie? Het zou zeer dom zijn als een fabrikant met dergelijke studies probeert geneesmiddelen in de pen te krijgen van de medisch specialist. En als dat... U denkt niet dat dat het gevolg is van deze studie? Als dat gebeurt, dan betreur ik dat zeer. En dat zal ook zeker niet de bedoeling zijn geweest van niemand van de auteurs van deze studie. Zover ik begrepen heb, is deze studie ook daarom niet gefinancierd. Ja, maar dat is niet waar, hè? Want er staat ook gewoon achterin bij dat Pfizer een bijdrage heeft geleverd. Pfizer is een fabrikant van een van de antidepressiva. Die voor $30.000 hebben ze meebetaald aan het onderzoek. Nee, kijk, ze hebben een grant gehad om deze studie uit te voeren. Dat is iets anders dan dat je specifiek voor dit probleem naar een fabrikant gaat en zegt van god, ik ga jou even helpen. Nou, dat is niet het geval geweest. Heeft zo'n studie in een wetenschappelijk vakblad grote gevolgen? Dat vragen we aan kinderpsychiater Mirjam Rinne. Ik denk zeker dat er gevaar aan zit. En ook omdat deze artikelen, die worden over de hele wereld gelezen. Dus die kunnen echt een hele grote impact hebben. Dat is precies waar die farmaceutische industrie zich heel erg van bewust is. Waarom ze denk ik ook proberen om invloed uit te oefenen op het verschijnen van dit soort artikelen. En ik denk dat wij als beroepsgroep daar een tegenkracht tegen moeten formeren. In de zin dat wij dat soort dingen onderuit halen als we vinden dat het gewoon niet klopt. Hoe langer we met Ron Herings praten, hoe meer hij gaat toegeven dat zijn artikel toch niet helemaal klopt. De twijfel slaat vooral toe doordat volgens de CBS-cijfers het aantal zelfmoorden in 2006 is gedaald. Die cijfers ziet hij nu voor het eerst, zegt hij. Ik denk dat als wij de beschikking hadden gehad over 2006, dat er misschien wel een ander artikel was verschenen dan zoals we dat nu gedaan hebben over de periode 2005. Datgene wat wij gevonden hebben heeft misschien wel andere verklaringen dan dat wij in het artikel gesuggereerd hebben. Als u deze nieuwe zaken. Denkt u, ik was te vroeg met dit artikel, ik had dit niet moeten publiceren, want wie weet is er wel geen stijging van het aantal zelfmoorden? Nou ja, goed, kijk, voor de meeste onderzoekers geldt het dat op het moment dat ze iets publiceren op basis van data die ze tot hun beschikking hebben, dat als dat herroepen wordt doordat er andere feiten en andere gegevens beschikbaar zijn, dat hoort gewoon bij het spelletje. Het is wel lastig, hè? Want u zei al eerder, dit is in een uitstekend wetenschappelijk vakblad gepubliceerd. U heeft daar nu, zegt u, van bij sommige van de conclusies, misschien wel de belangrijkste conclusie, er gaan meer zelfmoorden komen als u die pillen niet meer voorschrijft. Heeft u nu uw bedenkingen? U heeft ook bedenkingen bij de cijfers, de Nederlandse cijfers, nu u ziet wat er in 2006 gebeurt. Ja, wat doe je dan als wetenschapper? Waar het uiteindelijk het gaat, is dat we eigenlijk proberen te begrijpen wat er nou eigenlijk aan de hand is met de relatie zelfmoord, geneesmiddelen. En ja, dat gaat met vallen en opstaan. En misschien zijn we hier gevallen en moeten we de volgende keer weer opstaan. Dat kan. Onderzoeker Herings gaat nu helemaal los. Hij distantieert zich zelfs van de conclusies van zijn collega-auteurs over de Verenigde Staten. Wat misschien onjuist is, en daar moet ik me eigenlijk als co-auteur wel een beetje van distantiëren, is dat, en dat is lastig, want ik heb daar eenmaal mijn handtekening onder gezet. Maar als er staat dat er 3000 mensen in de Verenigde Staten zouden overlijden als we die pillen niet zouden geven,
die conclusie is op basis van het onderzoek is die eigenlijk niet te doen. Die is onjuist, dat is bankmakerij, dat is niet nodig. U heeft uw handtekening onder het artikel gezet. Die kan je niet meer met terugwerkende kracht eraf halen. Nee, dat klopt. Dat klopt, dat is juist. Another fine mess you put us into, zou ik haast willen zeggen. Het Geneesmiddelenbulletin, een uitgave van het College van Zorgverzekeringen, komt vandaag met een kritische beschouwing over het onderzoek van Herings en de zijnen. Volgens de laatste cijfers van de Stichting Farmaceutische Kengetallen krijgen 8500 Nederlandse jongeren antidepressiva voorgeschreven. En dat zijn er dan 700 meer dan vorig jaar. Deze Argos werd gemaakt door Jair Stijn en was net als altijd een co-productie van VPRO en VARA.